Nou, de laatste keer was in de sneeuw. Ja, nu toch bijna zonnig, hè? Ja, was in Oostenrijk de laatste keer. Ja, het regent nu helaas, maar we hebben een geweldige dag gehad. Wat is er sindsdien allemaal gebeurd? Ik ben begonnen aan mijn album. Ik kondigde toen al aan dat die zou komen. Nu zijn we ondertussen begonnen. We hebben 2 stukken opgenomen. Die worden op dit moment wordt de eerste single gemixt. En de planning is dat die deze zomer uit gaat komen. Ik wil schreeuwen, wat dus de eerste single wordt, was helemaal top. En het tweede nummer wat we al klaar wilden maken is een vrij emotioneel nummer. En ik ben 7 jaar alweer geleden gescheiden. Het was moeilijk om dat op te nemen, maar daardoor wel natuurlijk het juiste gevoel. Dus die ging iets minder makkelijk, maar het staat er wel op. En we gaan nu verder met het album. We moeten nog een paar stukken bij elkaar zoeken. Mijn oude liedje, waarmee ik heb meegedaan aan het Nationale Songfestival, Ik lust je rauw, die komt er ook op in een nieuw jasje. En daar ben ik wel heel blij mee. Dat hebben we eigenlijk recentelijk pas besloten. Ja, dat vind ik wel te gek. Het nummer hoort ook echt bij mij. En de meeste fans kennen het ook. Dus die gaan we ook opnieuw opnemen. Het heeft ook heel lang geduurd, maar het heeft allemaal privéredenen gehad. Ik ben opnieuw getrouwd. Ik heb nog een dochtertje erbij gekregen. We zijn verhuisd. Ik vond het zelf erg lekker om even een paar stappen terug te zetten. Ik vind het altijd zo lullig om te zeggen ja, om mezelf terug te vinden. Maar als je privé veel hebt meegemaakt, kan je beter eerst rust nemen. En dat is weer de basis voor een goed album. Want ik ga wel putten uit alles wat ik heb meegemaakt. Leuke en minder leuke dingen. En dat wordt nu mijn album. Ik heb zelf in een flinke dip gezeten dat ik qua carrière, dat ik dacht van nou weet je, ik probeer het ook niet meer. Het is natuurlijk best heel moeilijk, heel zwaar. Je moet er maar net tussen passen. Maar door de fans had ik wel zoiets van nou, ik moet het gewoon nog 1 keer proberen. En toen kwam ik natuurlijk Edwin van Hoevelaak weer tegen. Die meteen zei ik wil met je werken. En toen dacht ik dan heeft het zo moeten zijn, dan gaan we er ook voor. Dus we gaan weer aan de bak.